bieren laten doortrekken, maar ik zat Oh, baby! Oh, baby, weet je wat ik zoek? Wat zoekt zij nou weer? Baby, ik zoek hij trainen aan chocolate, baby. Trainen? Wat? Chocolate Ja. trainen En aan? baby, ik zoek mijn lieve gown, kijk. Jo. En baby, en heb ik zo bereid voor kopen lokale ice cream van 6 rand, baby. Oh, 6 rand. 6 rand, 99 cents, baby. Baby, waarom kijk of je Sasa in is? Ja, die Sasa is in de komt, ze kan maar loop. Loop maar. Ja, die vrouw is skakt hier, joh. Die vrouw gaat ik heel erg los. Joh, ze maakt met zas. Gordon, laat hij kan komen hier aan de. Laat ja. hem. Wat een kind praat hij van? Ja, is een kleinkind, baby. Is een Nee, baby. kleinkind. Als we al die 14e vandaag was, een Valentine's gift. Kijk hier, baby. Ik heb weer een koep, baby. Kijk hier. Een bak. Wat ben je nou met die, Oh, baby? wat het? Een bak. Is dat niks aan niet? Baby, wie zou komen? Ik heb weer een koep. Wie zou komen? Als ik bij jou huis kom, dan eten we die honse bakken in die pot uit. Zo ik wil met die pot uit komen. Zo hij is mijn bak, als ik bij jou ook kan hier, baby. Ja, baby. Zo gaan, kijk hier. En kijk hier, ik ga je later die gifts dienen. Ja, Ik baby. moet eens kijken of Sasa en Sasa? Ja, ik moet voor Sasa bij jou. Oké, baby. Voor Sasa. Die Sasa is gewoon man. En dan betaal met 2 in de rand. Ik moet nog het skiën laten bij plek. Hoi, wat ik hoor? Hoi, dit is nooit lijn met me. Wat? Dit is mijn gentleman. Wat? Je bent een moeilijk of zo? Gebouwde appel. Wat wil je nog maken? Joh, die man dus met hem. Is er wat? Is er wat? Je maas naam is Melissa. Wat ik hoor? Is er wat? Kijk, hoe lijkt zij? Die lukt. Wat ik hoor? Dit huis wordt in huis. Maar mensen zitten huis bij jou huis. Maar mensen zitten huis. Kijk je. Ik hoor nu huis. Hij staat een bakje huis. Ik ga uit. Hij buiten staat een huis. Is er wat? Ik zat zes van de huis. Maar als er is bij jou huis komt, dan voelt de mensen dit huis. Dit niet dat zijn, man. Ga eens toe. Ga eens toe. Ga eens toe. Ga voor de huis. Ga ninja. Op huis.